We kunnen nu zo het maar goed inpakken. Dat geldt trouwens ook voor jong, vannacht en vanmorgen hoe. Want die wind die viel flink koud aan. Ze is met Siberisch koud, gloepende koud. Maar een gevoelstemperatuur die is luid tussen de, of hoe om de beide min 13, min 14 graden. Maar jong en vannacht zijn om de beide min 17, min 18 of min 19 graden. Het zaait genoeg. Jong en vannacht. Ja, bewolking, opklarings, matige frost. Op de meeste plekken min 6 of misschien wel min 7 graden. Op de eiland min 4 of min 5. En dan kun je nog eens een beetje sneeuw vallen. Dat geldt vooral voor jong. Vannacht ligt het droog te blijven en dan die krachtige onthudde wind uit het oosten waait. Morgen we beginnen met droogwaar. In het kustenwaardgebied misschien nog wel even zinnen. Verder is berinte lucht en in de midden vanuit het zuiden waait sneeuw. Dat kan matige sneeuwval wezen. Ik in de jontijd. Dus kon ze op sneeuw doen, kon ze op gladens en meer zicht. Ja, de temperatuur nu daar min 2 of min 3 graden. En nog altijd die krachtige onthudde wind uit het oosten waait. Die het wat gevoel zo koud maakt. En in de jontijd zet die sneeuw nog even terug. In de nacht gaat het oer in lichte sneeuw. En dan moeten we maar even fruitje. Nog altijd een man die het tiesje en waasje. Winterwaar, maar hoe die temperaturen krijgt onder 0, min 1, min 2 graden. In de nachten lichte onmatige frost, meestal iets min 5, min 6. En hoe die nog altijd een sneeuw of lichte sneeuw, dat geldt zowel voor manje, voor tiesje als voor waasje. Net dat het een protte sneeuw oplevert, maar het blijft nog altijd mooi winter. En daarna, we met de manje, maar weer even in het waasje.